3 maanden lang, elke dag, van 10 tot maar sneuren, een jaloere televisie jouwt onder mensen. Aha, dus het dorp krijgt de stuurtijd. Doe er wat mooi. Jaloere. De eerste 3 dwarpen die mij door het nieuwe Omroep Friesland televisieprogramma Doch het van die dwarp binnen Joer bekend maken. Wat is het eerste dwarp? Het eerste dwarp is Oudehalpeer. Kolm. Oldeboorn. Oudeboorn. Een minuten nooit aan vieren, dat is voor 6 minuten. Dan beginnen we de sturen. 3, 2, 1. Let's go. Beste meisken, zitten Jim ook leer. Goedemiddag en welkom bij Doch het Vadin Dwarp. Van Doch het van die dwarp. Met Ies Hoekstra. Een groot fantastisch feest. Had een geweldige uitdaging bij. In hier wordt fantastisch. Ja, dat met jou wordt. Vier geweldig. Is jouw 4? Welkom bij. Doch het van in dwarp. Tredje in dwarpen die het Els een wekenlang televisiemaatje mochten. En uiteindelijk een haatprijs te verdienen van €10.000. Dit is 2 juli, werkgeer. Dan wordt die haatprijs aanjoen. Maar waar wint die haatprijs? Maar belangrijker nog, waarom toch eigenlijk maar in zo'n competitie? We dachten dat het hartstikke leuk was zo om het voor het dwarp te doen. Maar je dwarp te doen, een leuke activiteit voor iedereen. Op de laatste 4 minuten hebben we eens op, jong. 14 februari, ik geloof 4 vertonen weer hebben we eens op, jong. We zijn weer maar domme meedoen. We showen wat er wordt. Nou ja, dit wordt worden dus. We hadden het zien staan en dan heb je natuurlijk €10.000 was de prijs. Maar we hadden ook zoiets van, hé, we zijn al een tijdje niet meer in het nieuws geweest. Dit is een mogelijkheid om je dorp weer te laten zien. En daar is het ons eigenlijk om begonnen. En we waren heel erg verrast dat al als eerste uit werd geloot. En ja, toen werd het menens en dat was wel heel spannend hoor. En spannend was het in Oudehalpeer. Op 4 april begonnen we de derde competitie. 2 prachtige presentatrices. En ze stieren te shaken van de senioren achter de presentatiedesk. Het is vandaag dinsdag 5 april, de eerste dag van Doch het voor die dwarp. Live vanuit Oudehalpaarde. Oudehalpaar, het dorp waar je jezelf wijzen kennen en praten in je eigen taal. We waren soms wel 3 keer per week bij elkaar, want we waren het eerste dorp. We hadden precies 8 weken de tijd. Je weet eigenlijk niet precies waar je aan begint. Maar we hebben ook oproepen gedaan van, nou mensen kom alsjeblieft met iets, wat zullen we doen? En toen hebben we dat toch met een vrij klein groepje, met 4 man, hebben we dat een beetje gekristalliseerd. En zo zijn we eruit gekomen dat het toch maar een tv-programma moest worden. En hebben we Hart van Oudehalpaarde gemaakt. Hart van Oudehalpaarde presenteert u 5 dagen lang de bewoners van Oudehalpaarde zoals ze zijn. We bieden u een gevarieerd programma. De keutel valt niet ver van het peert. Nou ja, Oudehalpaar is natuurlijk een agrarisch dorp, maar ook heel veel bos. En de linden, met de lindenvallei op de achtergrond. Ik zoek eigenlijk wel een vrouw, maar dat is wel moeilijk. Want ik wil een hebben die de helft van mijn leeftijd heeft. Oh! Take me to the magic of the moment on a glory night. Moet je nog eens luisteren. Ik weet namelijk dat je vorige week met die aardige Cornelis uit West bent. Ja? Ja, maar nou heeft Cornelis mij met vraagt om uit te gaan. Maar ik zal eerst wel even van jou willen weten hoe het gaan is allemaal. Vroeger, toen pikten jou ook alle jongen al van mijn neuzen weg. Ja, ik bleef met de afdankertjes zitten. Allemaal mooie voertuigen hier en op. En de eerste, Challing, hoe is het met? Dat goed. Challing die meet hier alle gezonds en heel op hoor, tegen een lichte vergoeding. Marcel wie echt in het spier verdorgd van in het dwarp. En wat hebben we hem? En dan wil ik het toch even maar door hebben, want dat moet je op het laatste moment bedenken. Geweldig insketten op de actualiteit. We zeggen het in het film, kijk. De komkommers, de EHEC, hoe heet dat denk ik maar, heet de matbacterie. Je pikt er ogenblikkelijk op in. Je moest een draaiboek omsmieten. Ja, wij hebben Peker het draaiboek omsmieten, bij de komkommers in elk geval. En we hebben gelukkig dat Hartman die wil mij werkje en de komkommers brengen. Dus dat past er heel mooi in de actualiteit. Hallo, wat is dit? Kom, wat krijgen we nou? Midden in het programma, jongens, dat je er net op rekken, hè? Wat is dit? Hallo, wat doe je hier met die auto? Goeie. Ja, ik kom namens Hartman uit Soesberm. Ja. En er zijn nogal wat problemen met komkommers in Duitsland, zeggen ze. Ja. Dat is niks van wier natuurlijk. Helemaal niks van wier, joh. Nee. De komkommers zijn 100% veilig. Ja. En wij dachten als Hartman zijn, doch het voor ons dwarp, wij doch het voor heel Nederland. Dus wij brengen hier gewoon
de komkommers en ik deel ze hier uit onder het publiek. Ah jongen, ja, net verbleken, troostelijke die dingen. Dat markeert helemaal niet aan die dingen. Kom op. Wat hebben we nou? Ik zal even niet in mij nemen. We hebben mijn komkommerbloem. Even zeggen, ja, lekker. Ik wil er even lekker niet. Ja, maar die pik ik eruit. Ha, jongens. En die komkommers, ik zei hem wel vertellen, jongens, die komkommers, dat markeert helemaal niks, jongen. Ja. Helemaal niks. Is bij de dominee uit Aardeboorn. Peter Lindeboom, die is van de doopsgezinde gemeente Mid-Friesland. En aan de andere kant Gerbrand Molenaar, die is van de PKN-gemeente in Aardeboorn. Peter Lindeboom, ik heb begrepen, je komt oorspronkelijk uit de stad. Hoe is het nou om dominee te wezen in een plattelandsgemeente? Dat is mooi. Ja, dat is duidelijk. Dat is duidelijk. Oh, jeetje, Mina, wat gaan we hier? Dit zit net in het script, meeske. Ik zag Adam voorbij komen. Dat was Adam. Dan hoop ik dat Eva ook nog langskomt. Wat is er nou dags mooi? Ja, zet hem nog maar de wilgersbaan. En nijden die bier drinken als wetter uit de kraan. Ja, al je reek. Brand in brand, brand in brand, brand in mannen van de hand. Sterke ja, ik ben er al drie, hè? Ze kennen er wel wat van. Brand in brand, brand in brand, brand in mannen van de hand. Zij wist in het fiebes van de gier en hebben het ik ben België. Ik zal gauw even de telefoon krijgen. Want dit moet al in bellen worden. De loekers en brieken. Nou, daar is weer. Daar gaat hij. 1, 2, ja! Ja, in het mij de meldkamer. Ik moet me graag even wat brandweerbeestje hebben. Want die mensen, de caravan hier in de hand en ik moet me graag blust gaan. Brand mee, brand, brand mee, brand, brand mee, mannen van de hand. Sterke mannen, het liefstuk, ze kennen er wel wat van. Brand mee, brand, brand mee, brand, brand mee, mannen van de hand. Zij wist in het liefde van de gier en hebben het nog steeds vertrouwd. Mijn jurken rijden in een brandende auto-ongeluk. De brandweermannen in paraat, rekken je daar maar op. Felblauwe zwaailampen in en achter sirene zal. Ja! Op de brandweer arriveert, krijgt de burger weer wat moed. Ja, dicht die door. Brandweer, brand, brandweer, brand, brandweer, mannen van de hand. Sterke mannen in het liefste, ze kennen er wel wat van. Ja, brandweer, brand, brandweer. Hier voorop, hier voorop. En die horen. Ja, man. Ja, draai. Hartstikke mooi. Jo, je bent er bedankt. Hey. Ja. Heb je een beetje bies? Ja. Prachtig mooi, prachtig mooi. Ja, dit is kinderlijk. Dit had echt. Dit is niet een droom van mij. Dit had er ook niet als een mooi weg. Fjouwer vooral, je meer kijk ik dit had. En wat een spektakel wat er binnen in Dogget van in het Warp. Maar Minnesgeer die pakt het hele oor zo aan. Ze maken een soort theaterstik met Bram en Willem in de haartrol. Ze winnen wat stout west, waren oppakt door de politie en moesten het hoenegat, het cachot in. En dat zo'n week lang de rede trieën van de uitsturing van Minnesgeer wezen. Dit is uw sterke Minnesgeer, want wie is een kinder, als net van u zwinnen. Ze prachtig te werken, dat vinden jou. Even stil. De jongens ben uitbrutsen uit het hoenegat. Wat hebben we hier? Ja, security. Waar heb je security? Jongens, even ingrijpen. Pak die jongens even. En dan wordt ze direct even op een stip.
Dit is het dan het wezen. Hoe krijg je het hier in een kap om deze hier op te sluiten? Wat heb je bij hem? Dat is een bas met een knuppel. De hele uitzending is eigenlijk al een puinhoop, maar ik zie ze security, pak die jongens even beet. Zet ze even centraal. Ik zal even mooi Nico Zonderland van Plaatselijk Belang lezen. Wij hebben hier in het dorp een heel prominent figuur. Dat is onze rijdende rechter. En ze hebben wel O.J. Simpson, maar dat is O.J. Jensma. Ja. En ik wil maar zeggen, die moet zijn oordeel je maar wil uitspreken wat er met deze man gebeurt. Ja, meisken. Dit is geweldig. Even een daverend applaus voor uw zorgen in het eerste rechter. O.J. Jensma. Bram en Willem, wat je hem dien, hè, liep het neer en nooit. Een kratje op een verkeersbord. Het is levensgevaarlijk. En ten tweede, Jim heeft de fabrikant ingeschooid. Ik wil Jim een taakstraf opleggen. Alle dagen een naaien. En daar kun je een punten mooi verdienen. Dus, wat het zijn best doet, is snuwen het eerste weer vrij. Dit is mijn oordeel en daar maak je met me dwang. De keten, Joerdedooi, is een grote bende. On Jim de taak om die op te rommen. Ja, dat ziet er al mooi uit. Ja, we willen meer, zullen mensen, wij willen meer. Ja, sorry, maar... De rechter. O.J. Jensma, het is opdracht, jongen. Kom, ik was nu vrij. Geef maar gewoon zitten. Kom maar zitten. Geef maar zitten. Ja, het gaat mooi, heel mooi. Meneer, je mag gewoon zitten, ja? Ja, je mag gewoon zitten. Je moet rustig zitten, het gaat mooi zitten. Ja, man, dat ziet er mooi uit, ja. Hoppakee. Ik denk erom om de taakstraf te vervallen. En dat de heren maar eens goed aanschrobben worden moeten. Wie het mijn goed pom? Mike. Ja. Dat is mijn oordeel en schrub me maar. En ik ga om een hele hen. Ja, jongens, je moet die boel vullen. Dat moet hudder, dat is het volle hudder. Dat geeft vol snel. Ja, dan moet die oren maar dik, jongens. Je moet onder de kant. Ja, meisken. Die oren ben ik al hier. Dat moet Ja, vol opzitten. Zo komt er niks in, jongens. Nog kleine minuten. Het is een pracht, jongens. Ja. Ja hoor. Ja maar. En breng hem maar omheen. Wat verdikken. Breng hem maar omheen. Oh, dan moet je tussen. Die geven we goed, hè. Keur. En onder de oksels, hoppa. Wat verdikken. Keur. Dat is een geweldig mooi verhaal. Ho, ik zit. Ho, hier. Wat maar nou eens jij, joh. Je moet het jij denken. Het is verscoren. Het is keurig. Simon. Ja, hier op de kele hassen ik nou. Het ligt het maal met deze. Oké. 2 minuten. Nog 2 minuten. Ja, wat een spektakel. Oh, ze bibberen hier gewoon. Ja, er moet wat gebeuren als je een taakstraf krijgt. Heel wierd. Je moet opdraven in rokjes. Wat een ellende, want je staat een beetje voor ja, maar je weet het wel. En als je dan de rokjes aan hebben, dan wordt het echt gevaarlijk. Want dan wil je echt nog eens een keer een boksring insturen. En Chris, de hond zien bedwang. De hond zien bedwang. Kom hè, jongens. Ja, Kevin. Ja. We laten even een pauze in. Jongens, ja Chris, hou eens u even zitten. Even bijpraten. Jongens, ja, verzwaar maar. Je maar even die kop. Hey, hoe viel ze? Geweldig, ik pak hem. Dat moest toch net, want van de punt meer. Die jonge cameraman die moet camera, we gaan even naar Willem. Hey Willem, doe ze eerst achter maar de punt, maar dan was een pak en we doen een helft naar beneden. Hij ging niet zo deel als een witte krant, dus pak hem, hè? Dat heb je jongen. Nou jongens, tweede ronde. De tweede ronde. Ho maar. Ja, hey, ho. Ik weet net waar dit programma heen gaat, maar dit is boksen van helemaal niks, jongens. Je hebt hier een volle beter
een jurk onloeken kennen in plaats van deze stoere boxers komen. Je hem slaan als stel harde wieven. Je hem beter in Grut Hermanen zitten kennen. Je Grut uit. Ho. Wat gebeurt hier? Hey, ho. Jij moet die camera, wat hebben we hier van hectiek? Ja, kom jou hier eens even. Verzwaar je die jongens even. Want deze jongen, mijn co-presentator, wat maak ik nou mooi? Wat maak ik nou mooi met mijn co-presentator? Het is net Annabo. Ik zal wel even de... We komen hier dood even om de jongens, even met Chris. Marco. Ze hebben het lacht idee. Marco. Oh jongen, hij is bewust. Ben je nog helemaal heel? Zal ik zo maar even jongens, de punten, Jan? had je maar even weten dat je Marco bewust besloten, hè? Ik weet dat... Ja, kon je ze maar even hoor. Maar het hele dorp zet hem uiteindelijk achter Bram en Willem. Bram en Willem moesten vrij. De jochterkoe ging kant meer op. En zullen we ik zien wat jankert en jankert van de heren betekenen kennen. Orde. Stilte in de rechtszaal. Deze zaak is zo helder als jongen en eeuwen. Groot onrecht is uw cliënten ten deel vallen. Oké, ze hebben wat verkeerd in. Dat kennen wij zelfs net bij Rucht Emelie. Maar hoe het daarna met hun omsprongen is. Het is bij de wilde spinnen om te onder het eeg van de hele minneskeerste bevolking. Onder de schandpaal nagelen. Dus, Ruchter, wij binnen van mening dat er vrijspraak komen moet. Het Rucht moet zegevieren, de mond moet vrij. Wij kunnen dit net langer onzien. Weet je wel wat dit moois doet? Wij hebben ingevoerd. Oh, zeker. Er zijn nog twee. Doe wat. Kom op, wie? Meisken. Ben je de meisken van Holwert? Ja, we zijn de meisken van Holwert. Wat wil je maar eens? De uitspraak is voor mij heel duidelijk. De heren, beide, vrijspraak. Meisken, dit is fantastisch. Dit is fantastisch. Bram, wat is als eerste dan? Nou, Strijbeck. Ja, nou ja, je moet even een midweek naar Holwert. Een midweek naar Holwert en do Willem, en do. Ik heb mooi Patricia Peel, dat is Londen daar. Oh, wat is dit schitterend, jongens. Jongens, hij hem er wat nog in? Wat ben je weer blij? Net emotioneel. Oh, jongen, dit is geweldig. De mooier hier het net verwacht. En wat heeft hij voor mooi hier te doen? Wat heeft dat uit de kast lutsen? De mooiste boer, de leukste boer van Nederland. Nou, voor de vrouwen thuis, doe er wat mooi. Ja, het is dus aan de bedoeling dat je bij het speeltje zo volle mogelijk kniepers op je gezicht krijgt. Die kniepers maaien net in het hier, die matten op het gezicht. Je had ervoor 1 minuut de tijd en die minuut gaat nou in. Ja, en daar zijn we van start. En Sjoerd van der Werf zet de eerste knieper rug op een kin. De volgende komt om het eer loopt. Je had eer Nikkel vol. En de jongen van Bosma, die is ik al druk bezig. Oh, wat gaat het mooi, wat gaat het hut, wat zal het zeer doen. Marianne Brink had de moel al vol met kniepers. Kan ze een keer net praten, is ordelijk hartstikke goed in. Waar zou hier winnen gaan? Waar zou je winnen gaan? Het is hartstikke spannend. Kom op jongens, het is je moederlijk. Het gaat erom bij, er kan nog volle meer bij. Er is nog een plakje op het warm, op de wang vrij, jongen van Bosma. Ja, heel goed. Heel goed. Marianne Brink, mooie kleurtjes, ziet er prachtig uit. Clowneske uitstraling. Hoe lang hebben we nog? Hoe lang zitten we nog in het tiert van het speeltje? Ondertussen gaat het gewoon terug. Sjoerd had inmiddels de hele moelen al vol en die begint nu aan de wenkbrauwen. Sjoerd maakt het kleurtjesbroekje, jongen. Je liet het wat saai. Wist op televisie. Bosma, ja, de laatste. 6, 5, 4, 3, 2, 1, stop! Ja, stop. Ons Safir namelijk het spektakel. Wat ik populair weer? De waberjochten. Ja, ik sta hier nou toevallig, maar het had niet wezen zult, want Piet Paulusma, die vandaag gekomen zult, maar die kon niet weer had van de week een skos die brand had. Hij had wel 3 keer bij me geweest om te vragen, Sieben, kun je ook dat niet even doen? Ik zeg, Piet, dit komt klaar. Ik zeg, wat moet ik zeggen? Hij zegt, je lullende maar naar de blaas, dat doe ik ook altijd. Vrolijke en kleurrijke buien. Ze komen deze richting al uit. Boven de Otterweg zullen ze uiteenvallen. Nou. We krijgen een hoge drukgebied, er ligt er al boven op. Er komt ook een hoop zonne. Boven de Tjonger, hier is de Tjonger,
Dat treffen ze het niet, want daar hebben ze de hele tijd nog buien en hagel en natte snij. Dus wij zitten hier hartstikke goed, hè? In de komende uren verwachten we plaatselijk hevige regenval. Op de Kooisloot en de Grietennijdijk moet ze rekening mee houden dat er wel 40 centimeter daar kan vallen. Neem uit voorzorg de paraplu mee. Een oud-bantegaastige zegde luidt: als het regent in mei, is april voorbij. Ik ben hikke en tuin in Witmassum, in Friesland. Maar ja, daar vond ik het wat te koud. Dat ik ben maar verhuizen naar Witmassum in Brazilië. Ja, en daar is het lekker warm, elke dag. En ik maak daar elke dag het water zwergen. Ja. En meestal, ik morgen wordt het weer een schitterende dag, maar alleen nog maar zinnen. En overmorgen wordt het mooi waar. En na je week is het mooi waar. Nou, het is hier gewoon altijd mooi waar. Dan moet ik nou de oerstap maken naar Kolm. Want volgende week is het in Kolm. En daar kun je depressies krijgen. Maar zolang als de molen rustig bloeien, dan kun je ervan uitgaan dat het droog waar bloeit. XXL hagelbuien, van oude middenwei tot onder de heksleert. Zet de geraniums maar alvast in het hok, want zo zonde wezen als er een XXL hagelbuien erin zou komen. Goeie, morgen binnen we er weer. Als morgen vroeg bij het ochtendrood de haan niet kraait, dan komt de regen of de haan is dood. We zeggen ik prachtige lokale muzikale talenten optreden. Na een week ben we er weer. Maar alweer de mooiste momenten uit Doch het van die Dwarp. Graag gedaan. Maar hij hijkt meer bij kat met wijk binnen op een brand in die week met vieren vond ik in de hele nacht voor in, maar hij wacht zo te zinnen. Hij maakt de vierde lid van een nijen simmerdag. Dus waarom brengt mij het jacht, want de liefde bij ons bracht. In 4 seconden 1 contact, maar hij. Ik hier maar 1 seconde 1 contact, maar hij. En dan maar 1 seconde 1 contact, maar hij. Dat zijn de Jantjes met de Ladiegraaf. De vrolijke buisjes en stevige vuistjes, die zien onze meiden allemaal even graag. Voor de ordnen, voor de wortmen, voor de dwarsman, voor de staatsman, voor de zeeman, voor de veeman, voor de tuinman is het feest. En de moeder draait in de rondjes. Wij zweven hemel heen. De draait in de roesjes. Wij vliegen op, wij vliegen el, wij vallen weer op de leven. Het is feest, het is feest, het is feest. Als het feest is het feest met de handen en de keer. Op een klein linewaard. Als het feest is het feest. Voor de klastvrouw, voor de kostvrouw, voor de huisvrouw, voor de boervrouw. Voor de juffrouw, voor de mevrouw, voor de kreemvrouw is het feest. En de moeder draait in de roesjes. Wij zweven maar, wij zweven hemel heen. De duurzaam had het, de duurzaam had het, de duurzaam had het.